kijkers van Omroep Landgraaf, hartelijk welkom bij ons maandelijks praatprogramma Landgraaf Leef. Ditmaal met drie voetballers van de voetbalvereniging Sylvia, drie schutters van de schutterij Sint-Jozef-Wouwbach en een afgevaardigde van het project Duurparkstad. Die gaat ons dadelijk alles vertellen over de duurzaamheid in de woningen in Landgraaf. Zoals gebruikelijk openen we ons programma met muziek. En ditmaal is het de straatmuzikantengroep Zwamp die voor ons de muziek gaat verzorgen. Ik ga u nu voorstellen aan de hand van Anne Linde van der Veen. Wat een moeilijke naam, Anne Linde. Die gaat ons eventjes de groep voorstellen. Anne Linde, wie hebben we allemaal in de groep zitten? Nou, mijn lieftallige vriendje Dion Vlugge op de banjo, slider en resonator, killer. En onze eigen beste Johnny Cash, Jim Haagmans op mandoline. Met zijn petje. En we hebben een wasbordspeler, Emma Penders. En ik. Anne Linde van der Veen op couch for bass. En ook gitaar. Eigenlijk wisselen we allemaal van instrumenten. We spelen allemaal alles. Ja, je zegt inderdaad, we spelen alles. Maar wat voor soort muziek spelen jullie? We zoeken een beetje naar een soort Americana, hillbilly, blues, roots muziek. En laat je nog echt inspireren door een bepaalde groep, een bepaalde zanger, een bepaald genre, heb je net al gezegd. Ik denk dat elk van ons onze eigen stijl heeft. Ik denk de ene die komt wat meer van de Tom Waits-achtige kant en de ander zit meer in de blues en de andere in de Johnny Cash-stijl. En dat samen maakt deze nieuwe formatie, de Swamp. Hoe zijn jullie elkaar op het muzikale terrein tegengekomen? Nou, we spelen eigenlijk alle vier spelen we op straat. Sommigen kenden elkaar al en anderen kenden elkaar nog niet. Maar we hebben eigenlijk besloten om gewoon te leven van de muziek. En we zijn begonnen op straat. En zo hebben we eigenlijk zijn we van plan geweest van, nou, laten we gewoon een band beginnen. En dat zijn we gaan doen. En we hopen nu van de straat af te komen en het podium op te klimmen. Dus u kunt ons allemaal boeken op bookingswamp@gmail.com. Nou, dankjewel voor die reclame. Ja, jullie zijn nog niet zo lang bezig op de straat, maar jullie hebben meteen een geweldig succes geboekt, hè, afgelopen week. Ja, klopt. We hadden meegedaan in het straatmuzikantenconcours in Heerlen. En die hebben we gewonnen. En wat is daaraan verbonden? Wat een prijs? Pinkpop onder andere optreden? Nee, die slaan we dit jaar over. Want we hebben al een hele grote tour klaar liggen. En we reizen rond door Limburg en door Nederland en het buitenland. En met onze tourbus, onze oude brandweerbus. Dus mocht je ons tegenkomen, dan stop ons. Dan spelen we voor je. En we willen de zomer lekker gaan toeren. En op de straten, op de festivals, op de jaarmarkten en ook in de kroegen. Precies, dat is het. Hey, wat gaan jullie vandaag voor ons spelen? Waar gaan jullie programma mee openen? We gaan twee eigen nummers doen en we gaan twee covers doen. Voornamelijk schrijven we onze eigen liedjes. En dus dat gaat u vandaag horen. Swamp, waar komt de naam Swamp vandaan eigenlijk? Ja, van de moerasgebieden in Louisiana. Ja. Maar wat is de link dan tussen moeras en jullie groep? Nou, ik denk, ja, ik heb modder op mijn schoenen. Dus, en wij wonen op een soort bayou-achtig gebied. En ik denk dat we allemaal wel een beetje modder tussen onze tenen nodig hebben om überhaupt op straat te spelen. Dus daar houden we wel van. Nou, kijkers thuis. We laten ons verrassen door de winnaars van het straatfestival in Heerlen. De groep Swamp. En Anne Linde, zeg nog eens het openingsnummer. We beginnen vandaag met Catch of the Day. Back.
the fishes in the ocean blue. That's right. Someday I'll catch you. Yeah! I know it, for sure. Dankjewel, Schwamp. Schwamp moet ik zeggen. Schwamp, ik zei net al Schwamp. Schwamp met jullie openingsnummer Catch of the Day. Inmiddels aangeschoven drie mannen van voetbalvereniging Sylvia uit Nieuwenhagen. Heren, hartelijk welkom. Ja, waarvoor ik jullie uitgenodigd heb is dat geweldige initiatief dat jullie al jaren hebben. Het Johan Dylan Kors toernooi. Dat gaat dadelijk eind mei gaat dat gebeuren. Ja. Fred, hoe lang ben jij al lid van Sylvia? Ik ben al zo'n tiental jaar lid, ongeveer 10, 11 jaar lid bij Sylvia. En heb verschillende functies bekleed op het Sylvia. Dus. En ook alle afdelingen, alle teams al een beetje doorlopen? Alle jeugdteams vanaf de F tot en met nu, de tweede train ik nu. En vanaf de F heb ik alle teams gehad. Ja. Ben jij nu trainer van de tweede? Ik ben nu trainer van de tweede. Ja. Niet door kunnen stoten naar het eerste team? Nee, dat is... Te hoog gegrepen. Ja, is dat toch zo op amateurniveau? Ja. Toch al, ja, daar moet je ook papieren voor hebben als trainer zijn. En dat heb ik allemaal niet. Maar als speler? Als ik? Ja? Nee, helemaal niet. Nee. Oké. Okay. Ja, nee, maar nou liggen je ambities eigenlijk bij het begeleiden van het tweede team. En hoe gaat dat, het tweede team? We staan vierde. Dus we doen het redelijk goed. Met de motor. Dus het doet goed. 10 jaar lid van de vereniging. Wat doen jullie nog meer buiten voetballen? Buiten voetballen, ja. Activiteiten, hele hoop organiseren. Ik ben ook coördinator geweest. Actieve carnavals, hele mooie carnavalsavonden hebben we altijd. Heel veel activiteiten voor de jeugd proberen we te doen. Een jeugdkamp, van alles hebben we al gedaan bij de vereniging. Hey, in de competitie, wat hebben jullie allemaal afdelingen? Jeugds? We hebben 3 seniorenteams. Ja. En als ik het goed tel, 11 jeugdteams. 11 jeugdteams. Een C, 2D's, 3E's. 1F en 3 of 4 mini-F's, geloof ik. Hè? Ja. Dus dat is heel ruim bezet. En dames? We hebben geen dames meer, sinds 3 jaar niet meer. Dat is wel jammer. Ja. Dus, het verleden hadden jullie ook nog een G-team. Hè? Ja. We hadden ook nog volop bij de G-teams werd er mee gedaan. Dat klopt. Ook gestopt eigenlijk. Ook jammer genoeg gestopt, ja. Dat was ook een hele leuke afdeling. Ja. Die ging ook altijd mee op jeugdkamp. Ja. Dat was heel leuk om te zien om hoe die jongens samen deden met die andere jeugd. Dat was echt top. Dat is jammer. Zo ja, carnaval zeg je net, staat ook hoog in het vaandel bij jullie. Hè? Absoluut. Ja. Feestvieren, hè? Dat is eigenlijk wel het belangrijkste geloof ik bij Sylvia, feestvieren. Ja, feestvieren, een potje bier drinken is helemaal top. Ja. Hoewel nou toch het succes langzaam aankomen is. Hè? Nog een paar wedstrijden te spelen. Ja, stel ik dit uitgezonden wordt, is de competitie afgelopen. Dan, maar het eerste team staat er goed voor. Hè? We staan er heel goed voor, met 1 punt voor en een wedstrijd minder. Dus dat kan bijna niet meer misgaan. Ja. Dus ja, heel goed. Een van die dingen wat waar jij dan ook coördinator bent, is het Dylan Kors toernooi. Ja. Dylan Kors toernooi, daar hebben we ook de vader van Dylan voor uitgenodigd. Mm. Johan Kors, hartelijk welkom. Ja, Johan, Dylan Kors toernooi, helaas moet dat verspeeld worden. Hè? Ja. Wanneer is Dylan overleden? Hij is overleden 20 september 2007. Ja, is al 9 jaar geleden. Gewoon al 9 jaar geleden. Ja. En hoe vind je dat in Nieuwenhagen zo'n Dylan Kors toernooi georganiseerd wordt? Nou, in het begin was dat natuurlijk moeilijk. Dat had twee kanten. Maar het is nu gewoon een voor mijn gevoel, en ik denk ook voor meerdere het gevoel, het vertegenwoordigt Dylan ook. Mm-hmm. Het heeft wat. Hij blijft leven. De mensen blijven over hem praten en dat heeft eigenlijk wel wat. Wordt er op zo'n toernooi toch extra aandacht aan besteed aan Dylan? Ja, ik denk het toch wel. Ja. Ja. Er komt sowieso altijd een opene wedstrijd geweest voor de vrienden van Dylan.
Dus al die jongens waar die vroeger vanaf de kleuterschool mee omging, die komen ook ieder jaar terug. En ja, dit is nu omgezet in een toernooi. Dus ja, dat heeft echt wel wat, ook voor die jongens. Ja, dus het is ooit begonnen. Dat was, vroeger was er al een toernooi eigenlijk, begrijp ik dan, bij Sylvia. Ja. En dan was dat Dylan-toernooi, die Dylan-wedstrijd, die was eigenlijk min of meer de opening van het toernooi. Ja, daar is het ooit mee begonnen. Ja, ja. Wat was Dylan voor een jongen? Ja, Dylan was zo helemaal gek op voetballen. Ja. Dus we gingen altijd, noem maar op, van amateurwedstrijden tot het Nederlands elftal. We zijn overal wezen kijken. Het was een hele spontane, sportieve, gezellige jongen. Ja. Ja. Is die, was hij ziek? Hij had een ziekte. Wat hij precies had, zijn we pas achtergekomen nadat hij is overleden. Mm. En hij is overleden aan een aneurysme, zijn kransslagader is gescheurd. Ja, ja. Nou, dat is. Nu, het toernooi zelf, we hebben hier nog prachtige bekers. Is dat, wordt dat door de familie Kors gesponsord of wordt dat door Ja, het wordt eigenlijk door meerdere mensen gesponsord. Ja. We hebben een paar hoofdsponsors, waarvan ik ook iemand ben. En dat gaat eigenlijk wel goed. Dat hebben we goed voor elkaar. Hoe gaat zo'n omgeving daarmee om eigenlijk, als iemand, ja, zo'n jongere gast ontvalt. Dat hij overlijdt? Nou, ik weet dat heel veel vrienden van hem dat het best wel moeilijk mee hebben gehad. Mm-hmm. Een voorbeeld, toen hij is overleden, in de klas waar hij zat, is geloof ik de helft of blijven zitten of teruggezet. Ja. Naar een lager niveau. Ja. Dat is me altijd bijgebleven. Dus het maakt heel veel impact op jongeren. Ja, ja, en Roger Doebes, de grote coördinator eigenlijk, zal ik maar zeggen, van dat Dylan Kors toernooi. Ja, klopt. Hoe lang bist u daar al mee bezig? Ik organiseer eigenlijk in totaliteit al 15 jaar internationale toernooien. En dat had ik dan verdeeld over 3 verenigingen. Maar ik heb nu bij Sylvia doe ik het nu dit jaar voor het 4e jaar. Oh, dus doe deze ook op andere plekken toernooien? Nee, dat heb ik gedaan. Okay. Ik ben bij Laura Hopel Combinatie ben ik begonnen met de oprichting van de Eigelshoven Cup. Mm-hmm. Dat toernooi had ik door 5 jaar georganiseerd. Ik ben vervolgens SVN terechtgekomen. Daar had ik het Parkse Limburg Cup toernooi opgericht. Dat heb ik door een paar jaar georganiseerd. En vervolgens dan kreeg ze 2 zonen die gaan voetballen. En mijn 2 zonen die kiezen ervoor om bij Sylvia te gaan voetballen. Ja, dan ben ik als papa met mijn 2 zonen metgegangen van de heigang naar Noorderberg. En daar ben ik door het bestuur destijds gevraagd worden of ik mijn ervaringen wil steken in het Dylan Kors toernooi. En zo ben ik daardoor dan ingegroeid. En wie geeft de inschrijving? De inschrijving, we beginnen in principe in september ieder jaar beginnen we met de voorbereidingen. Uiteraard verstuur ik naar al mijn contacten die gaan een uitnodigingsbrief. Dus dan is eigenlijk het toernooi min of meer pas afgelopen. We beginnen al met de voorbereidingen. Juist, maar ik vind dat ook belangrijk. Er zijn natuurlijk meerdere dingen die belangrijk zijn in het toernooi. We hechten ook ontzettend veel waarde aan het niveau. Van ons toernooi. We proberen het namelijk altijd op gelijke hoogte te brengen met het niveau van onze eigen jeugd. Mm-hmm. Daarvoor kees ik er ook voor om de meeste deelnemers telefonisch te benaderen. Dat doe ik dan aan de hand van de KNVB voetbal.nl app. Mm-hmm. Ik kijk dan allemaal door de resultaten van deelnemers. En die vergelijk ik dan gewoon met het niveau van onze eigen jeugdteams. En dan gewoon ik vervolgens met die trainers gewoon contact opnemen. En dan 8 van de 10 telefoontjes die ik dan pleeg, dan is het eigenlijk raak. En had ik de trainers enthousiast gemaakt. Je zit eigenlijk min of meer een beetje al in de rij eigenlijk. Juist, heel veel trainers hadden ook gewoon al een hele positieve ervaring met ons toernooi. Want heel veel deelnemers keren gekke jaar weer terug. En dat zei eigenlijk al meer als genoeg. Internationaal? Ja. Dus, en vorig jaar zijn we zelfs verrast geworden met deelnemers uit Luxemburg. Ja. En terwijl we daar helemaal geen uitnodiging naar gestuurd hadden. Maar ik kreeg op een gegeven moment een telefoontje vorig jaar vanuit Luxemburg. Dat ze mondeling positieve geluiden over het toernooi hadden gehoord. Ja. Dus dat zei dat eigenlijk wel over het Dylan Kors toernooi.
Voor zichzelf ook toch. Hè? Oh, we komen dadelijk met een cameraploeg, komen we nog extra speciale opnames maken. Je kunt ook nog het afvaardigingen van onze omroep, die doen het zelf geloof ook nog met voetballen. Ja, klopt. Dus kortom, het werd een groot feest eigenlijk. Hè? Ja. We zullen als Omroep Landgraaf er zeker aandacht aan blijven schenken. Maar dan gaan we nog even, absurd, 28 mei is er een groot D11-tallen toernooi. En tot slot, de laatste toernooidag is op zondag 29 mei. Dan is het de beurt aan de allerkleinste, mini-aftoernooi. En dan zit het erop voor dit jaar. Ja. Kortom, veel werk nog aan de winkel. Veel plezier, succes. Het gaat zeker lukken. Komt goed. Zeker. Complimentje dan aan die Roger. Ja. Ik ben er toch af en toe tussen kunnen komen eigenlijk, tussen het praten van die. Hè. Ze had me gewaarschuwd van dat de Roger aan het worden is. Dat klopt. Dan vergeet het maar dat ze nog het kan vertellen. Toch nog geluk. Klopt. Ja. Toch nog veel aandacht. Ja, hij houdt zich in vandaag. Ja? Is hij een beetje rustig? Nou, we hebben gewaarschuwd van tevoren. Oké. Nou heren, ik wens u in elk geval heel veel succes met het Dylan Kors toernooi. Ook de vereniging Sylvia zelf. Hè. De komende wedstrijden heel veel succes. En wellicht zit er nog een kampioenschap aan in die vijfde klasse B. En dan werd er weer gefeest eigenlijk op de berg. Zal er wel een feestje komen, Kortom, succes. Bedankt dat er hij zit geweest. En voor kijkers thuis, we luisteren naar het volgende trekje van de straatmuzikantengroep Swamp met Track of My Soul. Dankjewel, Swamp, met jullie stukje trein
Track of My Soul. Inmiddels aangeschoven mijn volgende gast, Joyce Bongers van Duur Parkstad. Een mooi initiatief vanuit de provincie, Duur Parkstad, zeg ik het goed? Ja, nou vanuit de provincie, Parkstad en de gemeente Heerlen voornamelijk. En Duur Parkstad is eigenlijk een project die zich bezighoudt met duurzaamheid. Om de duurzaamheid mensen meer duurzaam bewust te maken. Ja, nee, dat klopt. Wij zoeken particulieren die het leuk vinden om energie te besparen in hun woning. Dus dat is met gas en elektra. Ja. Dus ja, daar zijn wij voor in leven geroepen. Ja, jij bent zelf bouwkundig ingenieur van beroep. Waar is die passie vandaan gekomen om je helemaal te richten naar die duurzaamheid? Dat is eigenlijk gekomen tijdens mijn hbo-opleiding hier in Heerlen. Daar heb ik tijdens mijn afstuderen een ontwerp mogen maken voor de woningen in Kerkrade West, die witte woningen die aan de Kaalheidersteenweg liggen, zeg maar. Dat was waar vroeger die flats lagen daar? Nee, ja, die flats zijn afgebroken en een stukje daarnaast zijn die woningen helemaal gerenoveerd. Dat is iets verder naar beneden toe. En daar heb je die mensen, heb je daar de bouwonderneming in geadviseerd? Meegelopen eigenlijk van waar ze op kunnen letten in de duurzaamheid? Nou, daar hebben wij complete ontwerpen gemaakt voor de renovatie. Dus dat is een principe waar in 10 dagen, 14 dagen tijd de woning volledig wordt verduurzaamd. Dus daar hebben ze een schilletje helemaal eroverheen gelegd met zonnepanelen, zonneboilers, isolatie. Daar is in principe mijn passie vandaan gekomen. En vervolgens heb ik dat op de universiteit nog een keer dunnetjes overgedaan. En heb ik dat in Mechelen inderdaad gedaan. En toen zijn jullie benaderd, of zijn jullie zelf dat project begonnen, of zijn jullie benaderd door een bepaalde groep om zoiets op te zetten in Parkstad? Nou, Duur Parkstad is bedacht en opgezet door de initiatiefnemers Erl Ustan en Michiel Ritsen. Dat zijn mijn bestuursleden in principe. Mm-hmm. En begin met toen het project is goedgekeurd, hebben ze mij erbij betrokken als bouwkundige om echt die adviesgesprekken huis aan huis te kunnen uitvoeren samen met mijn collega's. En dat zijn ook allemaal bouwkundige mensen? Ja, dat zijn allemaal diegenen die daadwerkelijk naar je toe komen, zijn allemaal bouwkundige ingenieurs. En we hebben natuurlijk ook nog onze communicatiedeskundigen, ook heel belangrijk. Ja, maar hebben jullie een broodje in Heerlen, dat mensen jullie kunnen opzoeken? Nee, we zijn begonnen in een duurzaamheidswinkel. Dat was ook Duw Parkstad. Mm-hmm. Het is nu Duurzaam Woonadvies geworden. En we hebben in het Betenhuis, dat is de oude muziekschool in Heerlen, hebben een locatie gehad. En ja. We dachten, daar gaan we van start en we maken reclame en we hebben ook in de kranten gestaan. En daar komen mensen ook echt naartoe voor een adviesgesprek. En ja, dat was niet zo. Dus toen hadden we gedacht van ja, hoe gaan we nou mensen toch inderdaad zorgen dat er energie bespaard wordt. En we merkten dat als we naar de mensen thuis gingen, hè, dus in de woning zelf waren en een rondje liepen door de woning, dat we gewoon veel meer leerden van de mensen, van de woning. En hele kleine dingetjes waren toch wel simpel op te lossen. Zoals een dubbele tochtdichting in een kruipluik. Ja, ja. Ja, dat had ik niet gezien als iemand bij mij in mijn kantoor aan tafel laten zitten. Nee, en moet ik me daar voorstellen, gaan jullie dan naar de mensen bellen jullie op en dat zijn dan meestal mensen uit oudere woningen, zeg maar voor de jaren 70 die gebouwd zijn, of zijn dat ook al recentere woningen? Dat zijn eigenlijk alle woningen, maar inderdaad de groep van de jaren 30 tot en met de jaren 70 is wel het grootste gros wat wij aan adviesgesprekken voeren. Daarna, zo vanaf 95, 2000 gebouwd, daar krijgen wij weinig vragen. Dat is ook omdat die woningen gewoon beter gebouwd zijn en beter geïsoleerd zijn. Maar bijvoorbeeld toch krijgen we daar vragen van, goh, kunnen wij zonnepanelen neerleggen? Ja, die liggen er nog niet. Werken jullie nog een beetje met IBA samen? Nee, we werken momenteel nog niet met IBA samen. We zijn er wel naar het zoeken. We werken wel in het Lauradorp project. Ja, dat is een project eigenlijk van IBA. Hè? Ja, dus we werken niet met IBA, maar wel met het project goed samen. Ja, want dat is een eigen initiatief geloof ik van de bewonerscommissie daar. Mm-hmm. Ja, en dan zijn we bij de laatste twee bijeenkomsten zijn we er ook aanwezig geweest. En wij gaan ook de adviesgesprekken uitvoeren. Gedeeltelijk samen met de projectgroep die daar ook aanwezig is. Als jullie nou door zo'n huis lopen, wat valt je dan eigenlijk op? Of, wat zijn de eerste dingen die je opvalt? Hè? Mensen, dat jullie dat zelf nog niet gezien hebben. Lampen? Ja. Zoveel. Ik kom overal spotjes tegen en dan denk ik, oh god, dat is dan, dan begin ik te rekenen, dat zijn 10 spotjes, maar 35 watt. Ja. Dat is 350 watt per uur en dat kost je dan. En dan maak je die mensen ook bewust.
Ja, dan ja. Maak ik, dat reken ik dan bijvoorbeeld zo voor. Of, en schrikken. Ja, een hele oude koelkast en diepvries, dat zijn ook favoriet bij mij. Ja? Die mogen ook direct het veld ruimen. Ja, een koelkast en diepvries ouder dan 7 tot 10 jaar. En helemaal als ze met duct tape aan elkaar vastzitten, dan mogen ze echt gewoon weg. Dus dat is de energie dan, hè? En, ja. En ook de verwarmingen en zo. Ja, verwarmingen. Ja, je kunt heel goed zien als je in de sponning kijkt van het glas, wat voor type glas het is. Je hebt natuurlijk enkel glas, maar je hebt dubbel glas. En er zitten allemaal gradaties in tot HR++ glas. Je kunt zelfs HR++ glas. Dat zijn dus 3 lagen glas. Maar dan kun je gewoon heel simpel kijken van, wat voor type glas is dat? Nou, ja goed, van de jaren 50 woningen weet ik eigenlijk bijna al dat een energieslurper is. Of dat er weinig isolatie in de woning zit. Ja. Maar ja, je zal het die mensen wel met een gigantisch kostenplaatje op dan als jij er weg bent geweest, als je daar geweest bent. Ik zal ze op met een mogelijkheid om te investeren in een woning. En het rendement, ik zeg altijd, als je 5000 euro op de bankrekening hebt en je hebt hem goed besteedbaar, dan kun je hem beter in isolatie of in nieuw glas of in zonnepanelen investeren. Omdat het rendement van die investering gewoon bijna 15 keer groter is, dus het is ongeveer tussen de 7 en de 10%, dan wanneer je hem op de spaarrekening laat staan. Doen jullie mensen ook adviseren, doen jullie mensen ook begeleiden in zo'n traject? Hè? Jullie gaan nu isolatieglas aanschaffen. Gaan jullie dan samen met die mensen kijken van daar moet je het halen, daar kun je subsidie krijgen, dat gaat het je kosten, van die dingen? Ja, als mensen daar gewoon echt mee willen doorgaan, dan kunnen we ze daar gewoon in begeleiden. Ja. Dus als wij langs zijn geweest, maken we een adviesrapportje. Het adviesrapportje wordt een keer besproken, wat de mogelijkheden zijn, wat de kosten ongeveer zullen zijn. Ja. En als mensen dan zeggen, nou god, wij willen hier verder mee en wij willen jullie hulp hierbij, dan kunnen we daar ook nog een keer voor langskomen en kijken, meekijken en dergelijke. Ja, ik heb eens even gegoogeld op jullie hebben een eigen site, duwparkstad.nl is het geloof ik. Ja, dus daar kunnen mensen thuis, die kunnen dan inderdaad ook eventjes googelen en daar kijken. Daar heb je het onder andere over bezuinigingen op water en over afval. Wat moet ik me daaronder voorstellen? Nou ja, bezuinigen op water, dat heeft ook weer te maken met het energie. Hè? Dan hebben we het voornamelijk over douchewater. Je kunt ook minder lang douchen. Hè? Dus bijvoorbeeld als je in plaats van 10 minuten al 5 minuten zou douchen, zou dat heel veel water en energie besparen. Ja. Dus ja, en bij afval is het in principe hetzelfde. We hebben nu die gesplitste afvalzakken. Maar ja, het afval blijft toch hetzelfde, hè? Het afval blijft hetzelfde, maar als je ze op een bepaalde manier al voorsorteert, voordat het wordt afgevoerd, is er minder energie nodig en is er minder verloren energie bij het proces daarna. Hebben jullie ook wel eens contact met de vervuiler zelf? Als ik kijk naar het afval, de verpakkingsindustrie. Als je vaak een doos koekjes open moet maken, hoeveel plastic je dan open moet maken om uiteindelijk bij dat koekje te komen. Ja. Hebben jullie daar ook contact over? Nee, wij richten ons echt alleen op de keukentafelgesprekken en cursussen en bijeenkomsten. Ja, cursussen, hebben jullie ook. Hè? Ja, we hebben ook cursussen. We hebben afgelopen jaar cursus gehad bijvoorbeeld over hoe je kunt verwarmen. Dus met ketels en de slimme thermostaat hebben we daar behandeld. Maar ook een warmtepomp en een HRE-ketel. We hebben bijvoorbeeld isolatie gedaan. Dus hoe kun je je woning isoleren, waar moet je op letten? Ja. Het laatste is energiebesparing, dus die koelkast van 7 jaar, hoe rendabel is die nou? Dus daar hebben we gewoon ook cijfers van laten zien. Ja. En nou 29 mei hebben we er nog eentje voor de zomer, die gaat over elektriciteit opwekken. En waar worden die cursussen gehouden? Nou, momenteel worden die gehouden bij de Gamma op de woonboulevard van Heerlen. Mm-hmm. Maar wij zijn ook voornemens om dat op andere plekken te doen. Ja, maar 29 mei is nog in de Gamma. 29 mei is nog in de Gamma van Heerlen. Als jullie nou zo'n traject gedaan hebben bij mensen, hè, van de besparingen en zoiets, hè, gaan jullie ook naar de hand nog eens kijken van, pakken jullie de eindafrekening erbij en zeggen van, kijk, dat heb je nou dit jaar verdiend. Ja, wij bieden dat wel aan, dat we gewoon ook daar naartoe gaan en dan aangeven, samen ook kijken van dit is het rendement en ook aangeven wanneer er vragen zijn. Het kan best zijn dat een installatie niet volledig werkt, dan kunnen we ook nog altijd gewoon daarover praten. Ja. Maar jullie zoeken niet alleen de mensen thuis op, jullie zijn ook nog op braderieën geloof ik te bewonderen. Hè? Wij hebben sinds, moet ik even goed nadenken, 20 april de samenwerking met de gemeente Kerkrade. Door Grini
hebben wij... Der Greenie noemen we. Oh, Der Greenie, ja, ik begrijp het maar. Ja, dat is het kerkraswoord. Ja. Het is een schafketen, helemaal is opgeknapt en mooi beschilderd is. En binnen is een zetje gemaakt. En bij de gemeente Kerkrade wordt ingezet voor de gemeente Kerkrade specifiek. En wij als Duw Parkstad gebruiken hem om inderdaad de braderieën in Parkstad te staan. Ja. Dus een landgraaf is die geloof ik 28 augustus, het laatste weekend van augustus. Oh, bij de jaarmarkt denk ik. Bij de jaarmarkt zijn we voornemens dan om daar te gaan staan. Is wel tegelijk met die van Voerendaal. Ja. Dus ik denk dat jullie wel jullie prioriteiten weten te leggen. Dus welkom alvast in Landgraaf. Ja. Hey, en daar wat de mensen zich natuurlijk heel erg mee druk mee bezighouden, is natuurlijk wat kost het allemaal als jullie komen? Ja. Wat kost het? Ja, nou ja, voor degene specifiek waar wij aan tafel zitten, niks. Niet? Nee. Dus wij geven gratis en onafhankelijk advies aan huis. Nou, dat is meer een impuls voor de mensen om eens eventjes naar Duw Parkstad. Jullie zijn telefonisch te bereiken. Maar ga gewoon makkelijk eventjes naar jullie website, duwparkstad.nl. Mm-hmm. En dan staan alle gegevens voor jullie op. Ja, dat klopt. En dan kun je gewoon aanmelden en dan krijg je reactie terug en dan maak je een afspraak. Ja, Joyce, ik kan alleen maar zeggen van, het is een geweldig initiatief. Ja. Blijf er vooral mee doorgaan. Ja, dank veel je wel. Succes. Dank je. Bedankt dat je even hier bent geweest en ons een kijkje in jullie keuken hebt gegeven. Dank je wel nogmaals. Oké. Kijkers thuis, wij gaan nu weer luisteren naar het volgende liedje van Zwamp met het nummer Alt nummer 7. Thank you.
Ja, Schwampere, prachtig nummer, alt nummer 7. Inmiddels aangeschoven de laatste gasten van vandaag. Ja. De schutters van de schutterij Sint-Josef uit Woubach. Ja. Met onze grootste gast, de marschalk Martin Appels. Ja. Martin, hartelijk welkom. Ik ga met die eens even beginnen. Ik ga eens kijken van wie die carrière in de schutterij gestald had gekregen. Wanneer ben je begonnen in de schutterij? In 1961. Ja. Nou, ben je dan een van de oudste leden van de schutterij? Ja, ja. Ja? Dus we hadden ze allemaal zien komen en zien gaan. Ja. Zijn er nog goede schutters bijgekomen of volgens ze eigenlijk wel dat beste dit over? Nee. Wat? De middelboot. Oh, een middelboot. Ah ja, inderdaad. Hey, sinds kort maarschalk. Wie werd zo maarschalk van een schutterij? Ja, gewoon hoor. Ja, ik ben 24 jaar generaal geweest en zo hoog die rang aan ze hebben gemaakt. Als ze allemaal die rangen doorlopen, de biefje. Ja, ja, ja. Van vaandeldrager. Ja, geweerdrager, hoogwerver, alles. Commandant. Hey, is dat uniek, maarschalk zijn in een schutterij? Ja, is dat komt er nog vuil vuur? Martin, weet je misschien? Ja, de rang van maarschalk, dat is dus een historische rang. En die is in het Nederlands leger is die in 1914 afgeschaft. Maar via als schutterijhond die geïntroduceerd nu. En die rang die past ook eigenlijk bij de leeftijd van onze schutterij, want we zijn van 1888. Koninklijk. Ja, koninklijk erkend. Ja, ja, ja. En in die tijd dus wordt de rang van maarschalk nog gebruikelijk. Dus wat dat betreft is het wel verantwoord om die bij ons in de schutterij te introduceren. Die rang. Je zei het al, Martin zei het, van al 10 jaar generaal geweest. 25 jaar. Ja, ik verloor. Ja, dat denk ik. Dan wist inderdaad. Dus, ja, inderdaad, 25 jaar, dus generaal. En dan dus nog het te geven, want dan de eretitel maarschalk. Ja, dat is echt een eretitel. Ja, ja, ja. Ja. Dat had net dat ze zei van een echt een functie eigenlijk binnen de schutterij. Maar, het is op zich, is het wel een rang, dus wat ik graag zeg, een historische rang. Ja, ja. Ja, ja. En een maarschalk is eigenlijk een ranggenoot van de admiraal. Ja. Dus de admiraal is bij de vloot en de maarschalk is dan bij de landmacht. Ja, bij de schutters. Ja, ja. Ja. In het leger dus. Ja, ja. En, maar ook de rang van admiraal is hij in Nederland afgeschaft, in 1956. Ja. En, maar daar zijn andere landen die bijvoorbeeld ook nog de rang van maarschalk, wie Engeland en Frankrijk. Maar hij ziet er wel inderdaad als een richtige maarschalk uit, hij had ook speciale attributen dan. Ja, ja, dat moet ook aan een zoeken met die sjerp. En dan kiest hij dus de maarschalkstaaf, die huurt ook bij die rang. Het had allemaal extra moeten aanschaffen. Ja, ja, ja. Ja, diep in de buidel moeten tasten. Zit er nog speciale kunstenaars die zo gaat ontwerpen? Ja, het ontwerp, ik wil niet zeggen, ik kan het hier voor mezelf, maar het ontwerp is dus van mij afkomstig. Mm. En vervolgens had er Bert Krijen, dat is een beeldend kunstenaar van Kerkroo. Ja. Ja. Die mag ook veel kerkelijke attributen. Ja. En die had de staaf dus vervaardigd. Ja. Martin, had ze dan nu een beetje maarschalk? Had ze dan een speciale, dit is het eerste schot eigenlijk bij de koning schieten of zo? Of is dat, of schiet ze zelf aan hem hier? Is ze zelf aan het schieten? Ja. Ja? Wel eerder schoten, dat begin wel. De openingsschieten. En dan liest het gewoon, Meeste gewoon de koning. Ik ben al leks en ook koning. Ja, daarom, daarnaast, dan is het al af. Drie keer is de koning geweest. Doe dat, Martin, dat is wel een koning geweest. Twee keer. Ja? Ja. En wat is die rol eigenlijk binnen de schutterij? Ja, ik ben dus sinds kort ben ik dus majoor geworden. Ja. Dus de vuur wordt een luitenant. En dat is omdat hij maarschalk schuift dat allemaal door dan? Nee. De rangen worden soms ook ingevuld, nog lang de behoefte. Ja, ja. En ik ben dus sinds kort beter majoor geworden. Ja. Alleen is mijn uniform nog niet aangepast. Ja, ja, ja. Dat moet nog beter snijden, dat is veranderd worden. Want de majoor, dat is een gouden kraag. Ja. Met een ster erop. Ja. En 3 keer koning geweest? 2 keer. 2 keer koning. Ja. Toen had ook buiten het koningsschieten best wel een clubkampioen geweest. Ben ik ook geweest. Dat is weer het anders eigenlijk. Ja. En dan had er nog een ander niveau, dat is het fotoscheten, geloof ik. Ja. Als onlangs de foto afgeschoten, hoor. Dat had 2 maal. Toe?
Twee woorden, kijk eens. In een uurtje en een drie. Ja, kijk eens. Dat fotoshoot is eigenlijk een beetje ludiek. Ja? Ja, het gaat ludiek. Ja. Het is voor het laatste van het seizoen. Hè. Ja, ja. En bist je dan ook een van die boys die afscheiden? Ja. Ik ben ook in het zesde, maar op momenten doen ze dat niet. Dan hadden we al een geloof voor uitnodig. Alwem is... Nee, zesde ben ik maar nee. Ja, maar du bist, moet ik eens even kijken. Wat had zo van rang eigenlijk binnen de schutterij? Ja, ik zit hier maar bovenspek en boeren. Ik heb geen rang. Nee, maar du had... Vrijshirt. Het is een officieel geel lid van de vereniging. Ja. Maar het is eigenlijk in de vereniging warm hart toedraagt en ook probeert met de boel te steunen en te zorgen dat voor de toekomst goed gewapend zijn om ons in het helm te houden. En dat warme hart toedragen is in de vorm van voorzitter zie je van het comité van het Rijnlander Act. In dit geval is dat dat. Ja, ja. Het feest te organiseren, want die gaat gutter zijn dan... Oh, gaat Sylvia, hij feest. Dat is ook inherent verbonden aan een schutterijfeest natuurlijk. Ja, ja. En het had ook wel zijn functie. Ik bedoel, dus niet alleen met leuk te gaan, maar dat is ook een stuk het uitdragen van de cultuur die verdoont. Dus wat dat betreft ook het in stand houden van. Want ik moest ook het teruggeven aan de gemeenschap en wat ik in het zie. En dat Rijnlander Act... Is dat een jaarlijks terugkerend gebeuren? Dat is inderdaad jaarlijks terugkerend. Dat is ontstaan in 1962, een tijdje geleden, maar in verhouding tot de leeftijden van de schutterij is het niks. Maar dat feest is eigenlijk nodig, Tweede Wereldoorlog is er ontstaan, om de Duitsers te gaan houden van we willen eigenlijk zorgen dat onze buren, dat ze ons om een arme manier leren kennen. Ja, ja. En die hadden toen in Orke dat feest in het leven geroepen. En sindsdien is dat jaarlijks in Nederland, Duitsland, België, zeg maar, turnusgemees, wie dat Duitsers zegt. Oh, dat is niet, dat doet ook niet zelf, gaat dat je organiseren. Nee, dat is gete goed. Bij toebeurde is dat, En dat zijn dus schutterijen uit het Zuid-Limburg. Belg, Duitsstalig en Franstalig. En de regio Orke, om te zeggen. Dat is een stapje verder dan bijna als het OLS. Hè. OLS is alleen maar Nederland, België, dat Duitsland op heeft. Theoretisch zijn het aantal verenigingen die ze aansluiten is grutterlingig. Ja. Maar het deelname is natuurlijk bij OLS vele malen groter. Want dat is natuurlijk, bij de OLS komen ongeveer 50 schutterijen. Ik denk dat we hopen tegen de 60 schutterijen door te gaan. Dus dat is wel allemaal met optocht, defilé. Die onderdelen had u ook al in het programma zitten. Absoluut. Wie weet het gehouden? September. 9 en 11 september. Ja. Ja. Maar er zit ook, Martin, er zit ook geloof ik bijna andere bond. Hè. Zijn er allemaal diverse bonden eigenlijk? Ja. Er zijn binnen bond Bergendal. En wat is dat verschil tussen? Of maakt dat niks uit? Dat mag een andere bond. Nee, dat mag niet zo. Dat is een bond Zuid en een Gerardus. Ja, ja. En dat is, en dat zijn wel alle nieuwe dingen die ook aan het OLS met doen. Ja. En ook, die kunnen ook alle nieuwe aan het Rijnlander Act treffen met doen. Ja. En die doen ook, niet alleen dan dat Rijnlander Act, dat doen ook andere verenigingen in Zuid-Limburg dan organiseren. Ja, toevallig. Ja, federatiefeest. En dat werd dat. Moet er echt over opgeven of werd dat bedeeld of zeggen? Nee, er is een presidium. Wat besteedt uit dus Duitse, Belgische en Nederlandse leden. En die kijken van nou, welke vereniging wil dat doen. Ja. En dat is natuurlijk wat in het verleden vrij makkelijk ook, maar tegenwoordig is het organiseren van zo'n feest toch een hele klus. Met vergunningen enzovoort. Ja, en oplagen zie ze haast inderdaad. Ja, en, dus nu is het zo dat, toevallig is het volgend jaar in Mechelen, dus wel in Nederland. Ja. Maar normaal gesproken proberen we het in die drie lengte te doen. Ja. Maar het presidium bepaalt in principe weer de volgende is. En wie werd het gehouden? September. Is meestal, of meestal is eigenlijk de regel is de tweede zondag van september immer. En dan gaat het heel los in Wolbach. Hoe mogen we dit weer zitten in Wolbach? Ter Waarde. Nee, Ter Waarde, Sportpark Ter Waarde. Oh, daar achter hem zijn die buren. Had er daar gehoord of is dat sinds dat het park daar helemaal vernieuwd is? Ja, ik hoor van. Die rond daar ook een eigen locatie, ons lokaal is daar ook. Ja. Wie is het met de leden? Goed, voor ongeveer een dikke 40 leden. Ja, oké, zijn er allemaal leden welkom? Altijd. Of zei ze van, we gaan op een gegeven moment de kantine vol, ik kan niet voorbij. En jeugd, waar? Ja, jeugd. Ja, jeugd moet ervoor gaan. Jeugd gaat de toekomst. Dames, die met de Geneve rondgaan. Sint-Marc-Tensers. Ja, die hadden ook nu, ik wel. Want voor ook.
Handvatten ook, ja. Ja. Fijn dat hij is uitgewerkt. Ja. Ik wens je in ieder geval heel veel succes, Martin. Ja. Tot een lengte van dagen, hopelijk nog marschalk. Ik vroeg niet net wie oud ze is. Is ook onbeleefd, moet ze ook niet vertellen. Dat kan ik nog weten, 76. Ja, dat kan ze nog even vermoeden eigenlijk. Ik wil er nog veel over 25 bij je bijbleken. Dan komen ze toch dingen nog in de, dan komen ze toch nog dingen in de admiraal in het leven. Het ook, ja. Moeten ze de wetenschap veranderen. Ja, ja. Veel succes. Duur ook, met het Rijnlander treffen, het organiseren daarvan. Ja. We zullen er zeker aandacht aan gaan schenken. Ja. Voordat we ons programma nu gaan afsluiten met het laatste liedje van Zwamp, met het liedje Goodbye Barcelona, wil ik ook onze andere gasten van vandaag bedanken, de mannen van Sylvia, Joyce Bongers bedankt, uw kijkers thuis, bedankt voor het kijken en graag tot de volgende keer. The loneliest song that you ever heard.